Vandalisme, het komt overal in Friesland voor. Hier in de Jereveense wijk de Grijden wordt alle weken wel wat vernield. Dus is misschien die mansysteem hier aan de weerskant van de dik. Die worden geregeld omgegooid. Dat gebeurt dan hoofdzakelijk donderdag de nacht en zaterdag de nacht. Hè. Dat had een relatie met jeugd die te stappen gaat in het centrum. En die weer omkomt naar de Weenwijk daar. Zit die mansysteem gooit zo om. Maar regelmaat van de klok gebeurt het. En het zijn alle lietse dingetjes. Blombakken, tuinverlichting. We hebben het gewoon dat de spiegels van de auto's uitrapen werden. Zulke dingen. De politie had skien haar nocht van de vernielings. Jonken klachten van buurtbewoners kost het nog eens alle jaren een handvol geld. En daarom worden er deze weken flyers uitgedeeld in de Vogelbuurt. Wij hadden de indruk dat mensen te meer melden. Ik kan me dat aan de ene kant wel voorstellen, want de pakkans is vrij gering. En om dat te vergroten hebben we toch de hulp van de burgers nodig. En we willen de burgers op attent maken hoe ze dat melden kunnen. Bij vrouw Rooks is er wel eens wat vernield. Ze had zelfs wel onjef te dienen, maar ze kan haar wel voorstellen dat net elke ien dat docht. Vooral oudere mensen die toch bang zijn misschien voor dat hun weer wat aangedaan wordt of zo. Ja, dat kan ik me wel voorstellen. De politie werkt het geer met verschillende partijen, zoals de gemeente en het wijkteam. Wat wij al praten, dat zij, want openbare gebouwen en neem maar bushokjes en dat soort dingen worden vaak ook vernield. Nou, om die direct weer te repareren. Doet dat net, dan krijgen ze een soort, maar een mooi woord, erosievandalisme. En dan denken ze van, dat kan ik nog wel even vernield worden, dat orenraam. Als het project een succes wordt, wil de politie het ook uitbreiden naar Orenwieken op het Jereveen.